Welcome, OPHIUCHUS. This is the full moon, eclipse full moon for the month van November. And it is in the sign van de stier mensen. Dat is de tweede huis. De tweede huis is de stier. De stier, het heeft mee te maken in de tweede huis, je bezetting, je rijkdom, je geld, some sort of a probleem. Maar it is good voor jullie OPHIUCHUS van wekens doordat mensen nou recognizen dat een jong kreef niet de waarheid vertelt. Een kreef en een rommelie of boodschap person had de waarheid niet verteld. Mensen nou recognize wat deze twee person heeft gedaan. Een corporation institution komt keihard op deze twee personen. Mensen recognize that a young fish, kreef or scorpion have some sort of a mental issue. Sommige van jullie, als je bent op zoek naar een nieuwe tehuis voor een handicapt kind, je gaat even vinden een nieuw plaats voor deze kind of een nieuw huis voor deze kind, oké? Heleboel problemen. Ik zie verdriet voor een viskreef of scorpionnetje, meisje tussen de leeftijd van 35 en 50. En ook voor een rommelie of boodschapperson, deze person recognize dat heleboel data en informatie komt uit over zijn familie. Deze person had niet gehoopt om dit te gebeuren, maar het is toch gebeurd. We gaan even kijken de rommelie of boodschap mensen en zien wat hier is gebeurd. Some sort of data informatie komt uit en ik zie sommige van jullie staan stevig in je schoenen en bring out some sort of data en communicatie en dat laat je even succesvol over een situatie of een probleem. Je gaat succesvol uit een probleem komen en some sort of a new start is here voor jullie. Dan we zien some sort of an emotional situatie met een stiermaak of steenbok misschien. This is je vrouw of je moeder. De emotional situatie is over. Ik zie dat jullie OPHIUCHUS mensen gaan zorgen dat een stiermaak of steenbok vrouw krijgt heleboel geld terug. Geld dat was genomen en gestolen van deze person. Return aan deze person omdat mensen recognize dat there was a young crave person that have heleboel geld genomen of een groep mensen had heleboel geld gestolen van een stiermaak of steenbok en jullie gaat de geld even teruggeven aan deze person. Sommige van jullie, je komt achter dat je vrouw heeft gelegen en bedrieger. Oké, dat je vrouw had de waarheid niet gesproken over some sort of project, zaken of zo. Sommige van jullie recognize dat een jong kreef heeft some sort of a contract gekregen aan de valste benordelijkheid. En deze jong kreef had de waarheid niet gesproken. Een heleboel van jullie vrouw komt achter dat je man heeft de waarheid niet gesproken. Dus het is zoiets als je gaat even achterkomen dat je man heeft gelegen of verdrikken of je broer afgelegen of verdrikken of je partner of je niet de waarheid gesproken. Ik zie nou dat een rommelie of boodschap person is nou kapot. Of deze person heeft verdriet over een situatie. Sommige van jullie jonge mensen hebben some sort of a verdriet over een probleem of situatie. Huge verdriet, maar de verdriet wordt over binnenkort. Snel over, oké? Is some sort of a verdrietige situatie dat jullie hebben gedragen. Nou, het komt tot een einde omdat met deze stier eclipse full moon het behind ook some sort of a verdriet wat jullie had. De laatste week, a corporation institution komt, it have mee te maken met some sort of a, iets mee te maken met ziekte, ziekenhuis, huisarts, medicijn, mensen nou recognize iets. Dus je kent dat sommige van jullie hebben de foute
medicijn gekregen of genomen. En je wordt ziek van deze medicijn. En mensen gaan even recognize dat je hebt de foute medicijn geschreven of gekregen. Oké, dus het is zoiets als een dokter nou recognize dat in de verleden je had some sort of a medicijn gekregen en het was niet goed. En het had some sort of a effect op jou dat creëert some sort of a gezondheid klachten. En ze komt daarachter. Misschien is je ouders, misschien is een family member, misschien is je kind, dat je kind is geboren en some sort of a medicijn dat je kind hebt gekregen, dat creëert some sort of a chemical imbalance voor deze kind. Oké, dat komt best wel uit. Dus, dames en heren, dat is wel wat. Maar het is een situatie waar een heleboel dingen komen uit dat je was niet van op de hoogte. Je kan iets over jezelf, iets over je kinderen, iets over family, that sort of issue. Maar het is in de tweede huis, dat de energie van de tweede huis heeft mee te maken met de energie van de stiermensen. We gaan even de moonrise in mensen. Mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds. En we zien dat je succesvol overkomt problemen dat een young fish, kreeft of scorpion heeft gecreëerd. Deze young fish, kreeft of scorpion heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En mensen hebben deze young fish, kreeft of scorpion gepakt. En je overkomt some sort of een oneerlijke situatie. Dus je wordt succesvol overkomen een young fish, kreeft of scorpion. Omdat deze persoon even iets gedaan dat was niet door de bocht. Misschien is je kind, of misschien is een kind op de school, of je bent een schoolmeester of een docent of zo. Deze jonge person, je recognize dat deze jonge person is a little bit off. En je gaat even deze jonge person opsturen of vragen aan de family om deze person some sort of a under medicine of een onder richting of een onder instelling te sturen omdat de person is mentally niet goed. And that is it. Now, daar komen een hele data en informatie over deze young fish, kreeft of scorpion uit. En mensen recognize dat deze young fish, kreeft of scorpion is a chemically imbalance. Dus het is een probleem dat deze person heeft van jong af en niemand had kunnen bekijken. Dat deze person is niet mentally stable. This person is mentally unstable. And now mensen recognize dat degene hebben een issue van gebeurte en dat die sport echt niet. Het is niet iemand dat moet in normale society, want deze persoon draagt heleboel negatieve energie. En door some sort of onderzoek komt het uit dat deze persoon sport echt niet. Een heleboel informatie komt uit over een family. Verdriet. Ik zie een heleboel verdriet omdat jullie recognize some sort of data komt uit over een family dat je was niet van op de hoogte. En het is zoals dat sommige van jullie hebben een stepkind dat is een ramli of boodschappen en je recognize dat de family en deze kind hebben een heleboel geheim. Deze persoon heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en jij bent zoiets als Jezus. Waarom hebben jullie niet gezegd dat deze persoon heeft een probleem? Is zoals jullie samenwonen met iemand, de persoon had kinderen voor en nou je recognize dat die vrouw kinderen één sport niet. En je recognize some sort of data en informatie komt uit waar je recognize dat iemand was niet goed bezig in de hoofd of zo. En dat de family heeft deze geheim tegen jou gehouden. En het is een situatie waar je bent echt niet blij hiermee. Mensen op de werkvloer of mensen, ondernemers dat connecten met een leeuw en een boodschappen. Mensen recognize dat alleen een boodschap en een jong kreeft heeft gelegen
over some sort of a zaak, dat ze had some sort of a zaak en mensen recognize het is niet waar. Mensen recognize that a young Crave was the team leader from an oneerlijk spelletje wat een young Crave en een Leo en een boodschatte have samen gewerkt. Mensen recognize dat een young stiermensen ook had samen gewerkt met een Leo en een boodschatte en deed iets dat was niet boven water. Deze mensen kunnen werken in je afdeling of je bedrijf en deze mensen worden ontslagen voor wat ze heeft gedaan. Mensen nou recognize dat een steervrouw nou recognize dat een Leo en de boodschatter het niet de waarheid vertelt. En nou deze stier is in een heleboel problemen en deze stier zoekt hulp van jullie om het op te lossen. Een nieuwe start komt, want een heleboel geld komt terug. Een bank financial institution recognize dat sommige van jullie de derde partij gevraagd om iets te doen. En deze derde partij hebben een heleboel geld genomen om de valse benodigdheid en te insturen some sort of a documentation dat was niet gebaseerd op feiten. Mensen nou zitten te bekijken deze derde partij. Mensen en wat ze hebben gedaan en hoe ze hebben bepaalde dingen gecreëerd en documentatie en aanvragen gedaan zonder jouw bestemming. En mensen nou zit alles die zitten te bekijken en recognize wow. Dit was niet dit was niet wat was gevraagd. En die nou recognize dat iemand probeert some soort van oneerlijke manier om geld bij te komen. En ik zie dat jullie OPHIUCHUS krijgen een heleboel geld terug omdat je was opgelicht in het verleden. Dames en heren, ik wens je een fijne volle moon. Namaste.